Hallo mensen en meisjes. Wij willen je wat vertellen over de maaitijdkribbels. Hier komt het alweer. Het verhaal over de maaitijdkribbels. Hallo, ik ben Gerber. Mijn huid mee op een plaats. Als mijn huid altijd het gras waaien dof en op een waai als keppendies, dan vind ik het zo lekker als het naar mest roekt. Dat is mijn gevoel van maaitijdkribbels. Nou komt mijn goeie vriend Kikker. Kikker, kom op, de mast! En nou komt mijn meester. Dat is zo'n leuk voorbeeld voor deze maatschappij. Hier komt hij, hè? Agoeie!